Erik, hoe is het jouw geschiedenis in het offroad er eigenlijk uit? Mijn geschiedenis? Ja, wat heb je gemaakt? Zeggen, ja, ik volg en kijk ernaar, maar ik heb als junior, toen begon, ik ben als junior begonnen met fietsen. Toen hadden we in de winter met mijn club, Zwaluwe uit Doetinchem, ja, dat hadden we van die regionale crossjes. En eigenlijk deed iedereen daar wel aan mee, dus crossen was wel een overwintering voor mij. Vond je het leuk? Ja, ik vond het wel leuk. Ja, ik reed graag in de bossen op een veldritfiets. Dat is niks moois, hè? Ja. Was je een beetje goed? Nee. Nee? Waarom? Nee, vooral technisch. Want ik ben vrij laat begonnen met wedstrijdfietsen. Dus junior, dus dan ben je 16, 17. Dat is erg laat. En dan mis je de behendigheid. Moet je allemaal een beetje leren nog. En vooral in het crossen is dat natuurlijk... Je had van die crossen waar dan van die zandkuilen waren en waar dan al het publiek stond te kijken. Ja, daar konden ze naar mij staan te kijken. Daar lag jij ook. Konden ze even lachen. Ja. Ja. Zeker de eerste ronde. Op een gegeven moment, als je die rondes gedaan hebt, dan krijg je het wel in de gaten. Maar ik moest het allemaal nog leren. Maar het was een goede overwintering voor mij. En dat heb ik eigenlijk altijd doorgezet hoor. Ook als prof heb ik altijd in bossen getraind. Getraind, maar niet wedstrijden meer, toch? Ook nog wel bij de profs, een paar kampioenschappen van Nederland. Daar vroegen ze dan ook wegrenners om het op te vullen. Oh, ja. Mijn doel was dan om niet gedubbeld te worden door de beste crosser. Dus van der Poel was dat. Dat was je doel, Adrie, niet een rondje achter te doen. Adrie van der Poel, die reed dan goed. Van Groenendaal, dat soort mannen. Ja, die moest ik niet zien, maar dan mocht je ook in koers blijven. Hè. Dan kon je de koers uitrijden. Ja. Een beetje, ja, je moet doelen stellen.